Kijkers, van harte welkom bij deze aflevering van Focus, een dagelijkse productie van het Nationaal Informatie Instituut. In dit programma wordt de focus gelegd op de activiteiten die voor de samenleving van belang zijn. Vandaag in Focus. Nieuwe highway, een historische mijlpaal en grote stap in verdere ontsluiting. Managementteam informeert media over actualiteiten rond COVID-19. En uw gezondheid en veiligheid heeft u in eigen hand. De nieuwe highway, een historische mijlpaal waarmee verdere invulling wordt gegeven aan een van de beleidspunten van de regering Boutersen Adien, namelijk het verder ontsluiten van ons land. Op vrijdag 15 mei 2020 heeft de ingebruikname van deze naar president Desiree Delano Boutersen genoemde 9,5 kilometer lange vierbandsweg plaatsgevonden. De nieuwe highway die ligt tussen de John F. Kennedy Highway en de Afobakkaweg verbindt niet alleen twee grote gebieden met elkaar, maar moet vooral zorgen voor een kortere rijtijd van en na de Johan Adolf Bengel International Airport. Jaar zijn voor de Republiek Suriname en natuurlijk voor ons district Para niet altijd makkelijk geweest. Als jonge natie hebben we geleerd dat het verwerven van soevereiniteit niet automatisch duurzame ontwikkeling met zich meebrengt, maar dat we moeten beseffen dat we als jonge natie alles zelf moeten doen en dat we ons land gezamenlijk economisch vooruit moeten brengen. Dames en heren, als staat, land, mogelijkheid, moeten we ervoor zorgen dat de verdeling van de rijkdommen van Mama Suriname voor een ieder welvaart en welzijn moet brengen en wij ervoor moeten waken dat de krachten die bezig zijn om terug te gaan naar de scheefheid van die verdeling onmiddellijk een halt moeten worden toegeroepen. De verworvenheden van de revolutie en de gedachten van de onafhankelijkheid van Suriname moeten we koesteren. Het was voor ons geen makkie om ons grond af te staan om een nieuwe snelweg te maken. Maar hij is er dan en we zijn er blij mee. Ik wil u allen van harte feliciteren, gemeenschap vooral. En ook, dat er al vermeld is, de plaatsen die bereikbaar kunnen zijn met deze nieuwe snelweg. Ook wil ik dan zeggen aan al mijn, ik zeg ja juist mijn, familieleden van de plantage, die zich hebben opengesteld voor de ontwikkeling die er nu is en die er nog komen gaat. Wij danken u hartelijk dat dit plaats heeft mogen vinden. En ik zou zeggen, het is voor gemeenschapsbelang. Iedereen kan er gebruik van maken. Het is niet gebonden aan ras of kleur of wat dan ook. Het is voor ons allen, naar Unu, naar Suriname. De daden die hij heeft uitgevoerd in dit land, niet voor zichzelf. Niet voor zichzelf, Bralangassa. Maar voor dit volk, voor dit land, omdat hij geloof heeft en ons allen daarin meeneemt, hoe mooi, hoe leuk, hoe zalig wij niet in dit land kunnen hebben. Maar dan was er nogmaals mijn actie, Rocco, en nogmaals, Rocco aan Makandra. Het is niet veel gevraagd. Rocco, en nogmaals, Rocco aan Makandra. Met trots. En met heel veel respect mag ik aankondigen vandaag aan u dat deze nieuwe highway, die met zoveel
daadkracht met zoveel liefde is neergezet voor land en volk, wordt benoemd. Wordt benoemd Desiree Delano Bouterse Heiwe. Deze highway zal bijvoorbeeld ook het economisch potentieel van het gebied ontlokken. We willen bouwen de laatste tijd lockdown en lockdown is ontlokken, openstellen. Omdat er nu directere verbindingen zijn tussen productie en markt. Ik herhaal vaker dat de connectiviteit de basis is voor productiviteit. Ik denk hierbij aan de potentie van een industriecentrum te Para, aan kassenteelt, recreatie, maar ook aan dienstverlening langs deze route. Deze highway vormt een directe verbinding tussen twee Surinaamse exporthavens. Maar belangrijker nog, het verbindt onze potentiële exportproducten uit vier districten rechtstreeks met de twee exporthavens. Repatriatievluchten, quarantaine en de sociaal-economische steunmaatregelen. Dit waren enkele van de onderwerpen die op vrijdag 15 mei ter sprake kwamen tijdens de reguliere persconferentie van het Nationaal COVID-19 Management Team. Het Management Team verschafte in de congreszaal de volgende informatie aan de media. We hebben dus een repatriatievlucht gehad, een gecombineerde repatriatievlucht met tussen Newmont en Suriname. We hebben 52 personeel PAX gehad die in Suriname terug zijn gekomen. En het is, deze mensen zijn dus gisteren zo rond 1:30 in de ochtend allemaal in de quarantaineruimtes teruggebracht. Gisteren hebben we dat dus gehad. Eerder hebben wij ook een repatriatievaart gehad vanuit Guyana. Er is denk ik een misverstand ontstaan, omdat ik van de morgen in de krant las dat er één persoon is achtergelaten in Guyana. En ik moet ontkennen, dat is dus niet waar. Niemand is achtergelaten in Guyana. Alle mensen die geregistreerd waren, die zijn dus in Suriname terug. En die zitten op dit moment in Ikeri in quarantaine. COVID-19 maatregelen voor openbare aangelegenheden bedrijven ter behoeve van de districtscommissariaten in Suriname. Dus akriboitori na van COVID-19, de maatregelen zijn ook zo boem, die alle de principe, alles bij gos. Zo taki nyan presidentie, principe, je gof gos do nyan, toch? Dus alle de principe is bij Uroko, akade de principe de mij last constructie, alles aan die. Dus daar, de tog dat wordt taki. In het kader van voorkoming, zo niet beheersing van verspreiding van SARS-CoV-2, de veroorzaker van COVID-19, adviseert het ministerie van Volksgezondheid de volgende randvoorwaarden toe te voegen aan de relevante vergunningen. De komende week, vanaf maandag, kan u op de verschillende commissariaten van de verschillende districten waaronder u valt, kan u naar het commissariaat gaan om de toegevoegde maatregelen toch, die behoren bij uw vergunning voor uw openbare vermakelijkheid, voor uw recreatie, voor uw restaurant, uw barrestaurant, te gaan halen. Zodat u dat makkelijk kan implementeren.
Personeel dat in aanraking komt met consumptie dient een chirurgisch masker of mondneusbedekking op te doen conform de richtlijnen van het Bureau voor Openbare Gezondheidszorg. Dus sma, zei u op in uw presie, zei fasinyang, zei borinyang, toch? De moest op wang, wang, sanasani? Chirurgisch masker, zo boem, asansa de datrate de kotisma e tap de fesi, dat dem ap tap de fesi. Of, futap de noso nanga demofo. Of wakuyo mod bedekken, of wakboem sanisa e tapupe, tees te wasande anepsa. Veel aangeraakte objecten zoals deurhendels, toonbanken, kassa, telefoons, stoelen, tafels dienen regelmatig gereinigd, gedesinfecteerd te worden en in ieder geval bij elke nieuwe bezoeker die in aanraking komt met het object. Dus vooral de smassa ab nya pre se pot se pot smafs donyang to sa ab dogo sa i waka go in se opo ye ka dogo se fu go in se baka to bangi kasa pe de smais don bu sa ete ka moni to telefoon te yo de telefoon de stugu de tafra to ibrilisi im krimen im ontsmetting. Ten alle tijde moet de maatregel voor sociale afstand houden, 1,5 tot 2 meter, in acht worden genomen. Dit geldt voor zowel het personeel als de bezoekers. Plekken waar er rijvorming kan ontstaan, zoals kassa's, toiletten, bars, dienen dusdanig gemarkeerd te worden om de sociale afstand te bewaren. Voor het personeel kan dat in de werkruimte. Wie zich daar niet aan houdt, kan gevraagd worden het bedrijf te verlaten. Dus Gidemasa Euroko, Amdina Presi Pede Euroko. Gidemasa Koina Presi, Amdina Pisdate Pede Maikovko Baide of Kodu De Sani. En Suma Noa Hore schrift naar de regel dat hij Dayabi Sende Guadorosi. Wat naar jou verantwoord toe. Ik mag u vertellen dat de afgelopen periode er een instelling is geweest van verschillende klankborden. Er zijn diverse klankborden ingesteld waarbij met het bedrijfsleven continu overleg wordt gevoerd met betrekking tot het teruggaan naar het normale, het nieuwe normale, let wel. Het doel van het ministerie is dus om via dit overlegplatform de ondernemers in staat te stellen om suggesties, aanbevelingen en voorstellen aan te dragen ten einde te gaan naar de normalisatie. De verschillende klankborden die we tot op dit moment hebben ingesteld zijn hout- en goudexport, auto-import, tweedehandse en nieuwe, exporteurs van scrap metal, casinohouders en horeca. De acties die tot dusver genomen zijn vanuit het ministerie van HIT zijn dus dat er verschillende meetings zijn gehouden met importeurs, distributeurs, de Centrale Bank van Suriname en andere relevante actoren om prijzen beheersbaar te houden. Daarnaast zijn er ook diverse overlegmomenten geweest over met name de uitbreiding van de lijst met basisgoederen en met strategische goederen. Er is verder ook overleg geweest met onder andere de SHATA en andere in de toerisme sector actieve organisaties. Om even verder in te gaan op de lijst met strategische goederen die ontwikkeld is, kan ik dus aangeven dat deze lijst van belang was om dus tijdens deze COVID-periode tegemoet te komen. Om de samenleving tegemoet te komen. Vandaar dat dus deze lijst met strategische goederen is ontwikkeld tijdens deze COVID-periode. Er zijn dus 3 groepen die geïdentificeerd zijn met betrekking tot de strategische goederen. Het gaat dus om goederen voor consumptie, verpakkingsmateriaal voor de horeca en goederen voor de pluimvee. Dat zijn dus zaken die het ministerie de afgelopen periode heeft ontwikkeld. Tijdens deze COVID-periode. Verder, als we kijken naar de industrie,
moet ik me haasten om aan te geven dat via het bestaand platform binnen het ministerie, het Pilot Fund for Innovation in Suriname, IFS, er een speciale ronde van IFS zal worden gehouden om de particuliere sector te ondersteunen in deze crisisperiode. En deze speciale ronde beoogt de financiering van voorstellen langs de volgende actielijnen die ik dus op dit moment niet specifiek zal ingaan. Ik wil u wel verwijzen voor detailinformatie met betrekking tot de speciale ronde van IFS voor industrieën naar de website van het ministerie van Handel, Industrie en Toerisme en natuurlijk ook naar de COVID-website waarin specifiek wordt ingegaan op de voorwaarden, et cetera, alles met betrekking tot deze speciale IFS-ronde. Ik wil dan concreet benoemen de verschillende maatregelen of samenvatten. De verschillende maatregelen die dus zullen gelden, eigenlijk die vanaf dit moment reeds doorgevoerd kunnen worden. Het gaat dus om navolging. Ik wil benadrukken dat wij continu moeten letten op de aanwijzingen en de instructies vanuit het COVID-managementteam. Verder ook nog de vergunningsvoorwaarden die gesteld en gehanteerd worden door de plaatselijke districtscommissarissen, het BOG, het NIMOS, de ECD, de douane, etc. En dat heeft dus te maken met alle richtlijnen, vergunningsaanvragen, etc. Kortom, voor ondernemers en industrieën, dat wij dus de voorschriften die het COVID-management heeft aangegeven, die moeten worden opgenomen binnen de vergunningsvoorwaarden, dat we die te alle tijden in acht nemen. Daarnaast willen wij dus benadrukken vanuit HINT dat personeel en consumenten die ziek zijn en of griepverschijnselen vertonen niet mogen worden toegelaten in uw bedrijf. Uw gezondheid en veiligheid heeft u in eigen hand. Deze duidelijke boodschap wordt u vandaag gegeven omdat ondanks de grensrivieren gesloten zijn, blijken er toch personen te zijn die illegaal het land binnenkomen of binnengebracht worden. Hiertoe worden er ongetwijfeld hand- en spandiensten verleend door anderen die er wat aan verdienen. De autoriteiten wensen nogmaals te waarschuwen dat zij die zich aan deze zaken schuldig maken, hiermee hun eigen gezondheid, dat van anderen en die van de hele bevolking op het spel zetten. Onze gezondheid is ons allen kostbaar. Laten wij niet achteloos daarmee omgaan. Onthoud, het is niet aan iemand te zien of de persoon COVID-besmet is, maar wel is elke illegale een potentiële besmetting. Dat was Focus. Bedankt voor uw aandacht. Tot de volgende keer.